Honderden migranten zijn de grens tussen Griekenland en Macedonië ongehinderd overgestoken. De oproerpolitie was aanwezig, maar hield de stroom vluchtelingen niet tegen. Eerder gebeurde dat wel. Tijdens een vliegshow bij het Zwitserse Dittingen zijn 2 vliegtuigen in de lucht op elkaar gebotst. Daarbij kwam 1 van de piloten om. De botsing gebeurde tijdens een stunt met 3 vliegtuigen. Zware regen- en onweersbuien trekken naar verwachting zondagavond Nederland binnen. Volgens Weer Online hebben vooral de zuidelijke provincies last van veel regen, hagel en zware windstoten. De man die vermoedelijk een aanslag wilde plegen in het Thalys blijft zeggen dat hij een overval wilde plegen op de hogesnelheidstrein van Amsterdam naar Parijs. Ook ontkent hij in Syrië te zijn geweest. Het is de laatste dag van Sail 2015 en dat is gevierd met een groots afscheid van de tallships en andere historische schepen. Tijdens de Sail Thank You Parade kwamen ze nog 1 keer voorbij.